In Rotterdam zijn honderden kinderen samen met staatssecretaris mevrouw Smit-Kroes aanwezig geweest bij de start van de kinderpostzegelactie 1978. Deze zegels staan in het teken van onderwijs en kind, omdat het dit jaar de 30ste maal is geweest dat schoolkinderen huis aan huis de zegels verkochten. De ontwerpster Babs van Wely heeft dat op de zegel van 40 cent nog eens duidelijk laten zien. Het officiële startsein werd gegeven door de 9-jarige Ivo Smit. En een trotse moeder zag vervolgens hoe burgemeester Van der Lauw de bij haar zoon bestelde zegels en kaarten onder hartelijk applaus in ontvangst nam. De bijeenkomst werd onder leiding van Rob de Nijs besloten met het zingen van een speciaal gecomponeerd kinderzegellied. Die kinderzegels die we kopen met z'n allen, 10 ronde cijfers voor oneindig veel getallen. Een brief aan tante Jes, een boek voor